Een nieuwe mijlpaal voor gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Vrijdagmiddag werden de laatste liggers geplaatst op de Lienenbrug. Dat is bijzonder, want de 69 meter lange liggers leveren Wansum een primeur op. En een wereldrecord. Ja, in dit type materiaal, met dit type brug, betonnen prefab voorgespannen. Ja, dan verbreken we het record vandaag in Wansum met 1 meter. En nou ja, dat gaat de boeken in. Ja, leuke bekomstigheid, dus het is geen must natuurlijk. Nee, ja, eerlijk gezegd, technisch gezien was het wel een must. Want weet je, vanuit de techniek gezien en vanuit de normen en de regels die er zijn, mochten we de ondersteuning van een brug niet te dicht bij de keringen brengen. En dus eigenlijk was het nodig dat we een grote brug hadden. Dus in die zin ook nog nodig. Ja, en dat het dan een wereldrecord is, ja, dat is natuurlijk gewoon bijkomstigheid. En dat maakt het leuk. Maar als het geen wereldrecord was, waren we toch net zo blij geweest met deze brug. Ja, het is echt een mijlpaal. Een heleboel stappen zijn gezet in de afgelopen bijna tientallen jaren. En nadert nou echt zijn einde. En ja, de rondweg is een heel mooi stukje daarvan. En ja, dit is nu ook wel klaar. Ja, ben je er als gemeente ook trots op? Heel erg trots. Ik ben blij voor de inwoners hier van Wansum, van Venray. Dat ze minder overlast krijgen, dat een mooie rondweg komt. Maar ook voor heel Venray dat we een stukje ontwikkeling hier hebben waar iedereen van profiteert. Het is natuurlijk ook een belangrijke mijlpaal in het project. Ik bedoel, dat betekent toch dat we langzaam naar de openstelling van de rondweg kunnen. Ja, en dat is natuurlijk een hele belangrijke stap in de voltooiing van dit geweldige project. In het begin is het natuurlijk altijd spannend. Van lukt dat? Ja, het meetwerk, daar vertrouwen we natuurlijk wel op. Kijk, hier zit natuurlijk een enorm stuk vakmanschap achter. Dat is niet zomaar een paar mannen en vrouwen die een liggertje leggen. Dat is natuurlijk een ultiem vakmanschap wat hier getoond wordt. En daar hebben wij natuurlijk als opdrachtgever gewoon heel veel vertrouwen in. Je gaat met elkaar in zee. En net zoals eigenlijk in het hele project. Hebben we altijd vanaf begin af aan ook bij dit onderdeel heel veel vertrouwen gehad. En dat is ook wel gebleken. Ze pakken het rigoureus aan, ze pakken het veilig aan. Ze 3-4 keer doorgerekend denk ik dat ze gedaan hebben. Dus dat gaf al van begin af aan een goed gevoel. En dat goed gevoel is dan aan de toeter gebleven. Ja, een mooie mijlpaal, wat we al zeiden, voor de rondweg en voor het hele project misschien wel. Hè? Want de werkzaamheden die lopen op zijn einde. Jazeker, ja, eind dit jaar. Dan is toch de deadline, hè, zoals dat mooi in het Engels heet. Kijk, je weet natuurlijk nooit wat nog zo'n half jaar kan gebeuren. Maar dit zijn wel belangrijke mijlpalen. En als je die achter de rug hebt, dan gaan ook allerlei risico's weg. Maar goed, we moeten nu nog koersen op een volgende stap. En dat is dan toch de openstelling van de rondweg. En als daar dan het verkeer overheen kan, dan kunnen we het centrum van Wansum ontlasten qua verkeer. En dan kunnen we ook het centrum van Wansum afmaken. Nou, natuurlijk zijn er ook nog werkzaamheden in de hoogwatergeulen van Wansum en in Ooije en in de Oude Maasarm. Dus we hebben ook nog wel een paar maanden. Maar ja, het is wel fijn dat een finishlijn, nou mag ik zeggen als ik het beeldend mag maken. Ik zie nu de finishlijn heel ver nu wel langzaam verschijnen. Ja, die mooie rondweg die straks operationeel is, daar zitten heel Wansum en Blitserwijk in ieder geval zeker op te wachten. Ja, want de provinciale weg ging nu midden door Wansum. Veel verkeer, dat wordt door de uitbreiding van de haven en andere activiteiten nog veel meer. En ja, dat er dan een weg om de kern heen ligt, met ook een ontsluiting van de haven en over de haven heen naar de andere kant van de Maas. Dat is natuurlijk een hele mooie infrastructurele voorziening. Nou hebben de mensen van Wansum al heel veel flexibiliteit, maar eigenlijk in het hele projectgebied hebben we altijd veel op begrip van de mensen kunnen rekenen. Daar zijn we natuurlijk ook ontzettend blij mee, want dat is wel nodig. Maar dat is natuurlijk niet anders dan dat je thuis ook iets verbouwt. Dan zit je eventjes in de rotzooi en soms duurt dat net iets te lang. En is dat soms vervelend. Dat zal hier niet anders zijn, maar ja, overal gezien hebben we het volgens mij ook wel heel goed gedaan. En moeten we Moedermaas ook een compliment geven voor de manier waarop ze dat ook in relatie tot de omgeving allemaal hebben volbracht. Maar er is voor de inwoners van Wansum, die hebben nog wel een paar maanden te gaan. De laatste loodjes wegen het zwaarst, zeggen ze vaak. 1 januari moet alles klaar zijn. En deze rondweg kan later dit jaar open. Dan kunnen we de rest afwerken allemaal hier in het centrum. En ook de rest van de gebiedsontwikkeling. En dan moet het 1 januari klaar zijn.